Rustig. Zo, kijk. Is jouw Is jouw melk. Vas-y. Kijk eens op. Nee. Ik ben zo kwaad voor die boter. Dat ik die boter sprooi. Weet je dat? Kijk op. En dan jessie, man. Hey. Het is klaar. Het is klaar. Klaar. Rustig. Oh, wat staat? Je hebt een video. Oh, dat is woest. Weet je hoe dat ziet, hè? Maar je gezicht is geluisterd en gezegd, rustig, hè?